Tros tot 6, de middagshow. Luisteraars, kijkers, het nieuwe theaterseizoen is begonnen. De verkoop voor iedereen. Het begint altijd eerst natuurlijk eventjes voor de vrienden. Maar later, nu dus, is het voor iedereen. En daarom ben ik blij dat ik twee mensen in de studio heb mogen ontvangen enkele minuten geleden. Waar ik daar eventjes mee over wil gaan praten over dat nieuwe seizoen. En dat is allereerst de directeur van Parkstad Limburg Theaters, Bas Schonewoert. Meneer Schonewoert, goedemiddag. Goedemiddag allemaal. Mag ik Bas zeggen? Jazeker, graag. Ja, dat praat wat makkelijk. Hallo Bas. Kort, Naast jou de voorlichter Joram Rijntjes. En we zaten nog even te duben van, ja, hoe gaan we dat nou noemen? Want je bent eigenlijk officieel marketeer senior, hè? Ja, maar... Of senior marketeer? Wat een mooie naam. Mooi, maar de naam is lang niet zo interessant als de functie, hoor. Dus, oké. Nee, oké. Maar dan willen we ook, als er een bordje op hangt, dan willen we ook het bordje even noemen, toch? Ja, prima, joh. Mag ik u beiden feliciteren met het nieuwe seizoen? Want we hebben het weer gered. Nu moeten die kaarten natuurlijk nog verkocht worden. Maar het nieuwe aanbod voor het komende jaar, dat is op dit moment out en niet open voor iedereen. En ik heb er nog niet al te veel van mogen zien, maar volgens mij wordt het weer een prachtig theaterseizoen. Ja, het wordt een dijk van een seizoen. Oh, meteen? Ja, meteen. Met Bas, noem eens wat highlights. Fiddler on the Roof, uniek. Ja? Voor 6 grote theaters in Nederland. Zelf gemaakt. Thomas Akda in de hoofdrol. Kijk. Top, toch? Ja, fantastisch. En Thomas staat er nu ook, is er dan zelf niet. Maar de marathon volgende week 3 dagen in het theater, waar Thomas natuurlijk de muziek voor gemaakt heeft. Ja, en dat is natuurlijk ook een feest van de eerste orde. Ik geloof dat hij 38 sterren haalde in alle kranten. Ja. Het is sowieso wel grappig dat hij... hij is natuurlijk een waanzinnig goede componist, Thomas Akda. Dat merk je ook in de muziek in de marathon dat volgende week bij ons staat. Maar het is vooral een heel begaafd acteur. Dus het is een ander verhaal als hij ook nog een keer live op het podium staat, denk ik. Wat hij volgens mij tijdens Fiddler on the Roof ook voor het eerst gaat doen. Op het toneelpodium dan. En wat mooi is dat hij er al eigenlijk in vele vormen geweest is. Hè? Hij heeft er met Paul de Munnik natuurlijk al vaker opgetreden. Nu dan maakt hij de muziek voor een musical, toneel. Hij doet eigenlijk van alles. Ja, fantastisch. Een multitasker, theaterbeest van de eerste orde. Ja, fantastisch. En daar ben je trots op. Ik kan me nog herinneren, Bas, dat je een paar jaar geleden bij ons was. Toen ging het over de Horse Whisperer. De Horse. En daar was je helemaal idolaat van. Dat die productie überhaupt naar Heerlen toe is kunnen komen. De Warhorse. De Warhorse, ja, precies. Ja, de Warhorse, daar hebben we geschiedenis mee geschreven in Nederland. En in Limburg in het bijzonder natuurlijk. Omdat daar... Ik word bijna dagelijks nog door mensen daarover aangesproken. Omdat ze daar zo door geraakt werden. Dat daar mens en dier... Ja. Want het waren natuurlijk weliswaar gefabriceerde paarden. Maar op het moment dat je een seconde in de zaal zat... dan was het een prachtig liefhebbend beest voor je. Ja, dat is fijn dat mensen daardoor zo geraakt kunnen worden. Theater is wat dat betreft wel een krachtig medium. Ja, nou hebben we Theater Heerlen natuurlijk. Kerkrade al even dicht. Hoe staat het op dit moment met de voorbereiding voor Kerkrade? Te voorbereiden. 25 oktober gaan we de eerste voorstelling doen. Dat wou ik even horen. Geen paniek. Dat wou ik even horen. Ik wil even vragen, wie is het met Kerk gewoon? Maar het gaat goed met Kerkrade dus. Ja, het wordt een feestje daar. 25 oktober, wat wordt de eerste voorstelling daar? Precies wat ik zei, geen paniek. Geen paniek? Oh, oké. Je had me, Bas. Ja. Dat is een dijk. Daar is iets geks met die voorstelling aan de hand. Want 1,5-2 jaar geleden zat ik in New York naar die voorstelling te kijken. Ja. Het is een voorstelling van Michael Frayn. En mijn collega uit Rotterdam, die zat naast mij van het Luxor Theater. En die heeft 3/4 van de tijd heeft hij naast de stoel gelegen van het lachen. Het is echt een hilarische productie. Een comedyklucht eigenlijk, over een comedyklucht die vervolgens mislukt. En daar gaat het weer over een comedyklucht. Jezus. Ja, het is helemaal niet ingewikkeld, want je ligt echt... Ik ben daar zelf... Ik heb wel wat met humor, maar mijn collega heeft dat nog veel meer. En die echt 3/4 van de tijd onder zijn stoel gelegen. Dus 25 oktober zet het in de agenda, eerste voorstelling. Een hele week. In Kerkrade. Een hele week in Kerkrade. En dat is de opening dan van Kerkrade, dat is de eerste gebruikname van Kerkrade. En openen gaan we het cultuurcluster in het seizoen wat dan begint. Oké. Nou ja, goed, dan weten we in ieder geval... want ik wist wel dat men drukker meedoende was... dat het ook binnenkort weer open ging. Maar ik wist nog niet een datum. Die heb je bij deze dan even. Dankjewel. Primeurtje. Ja, te gek. Dankjewel. Oké, wat zijn meer voorstellingen... waar we ons op kunnen gaan verheugen de komende tijd? Je bedoelt ook concerten? Maakt niet uit, alles. Gewoon. Ja, zeker. Een beetje wat highlights noemen even. Ja, nou, we hebben sowieso weer een top muziekprogramma, vind ik zelf. Ik vind het bijzonder knap hoe onze programmeur dat weer ieder jaar voor elkaar krijgt.
Ik denk met name rond, als ik het heb over actuele namen, is dat we de dames van Eugene in november mogen verwachten. Ik ben ook wel trots erop dat het gelukt is om ons daar nog tussen te krijgen. Ja, fantastisch. Het is al een tijdje in de verkoop, maar nu het Songfestival is geweest, gaat dat natuurlijk vrij hard. Dus ik ben bang dat het gaat uitverkopen. Ik ben daar ook bang voor, ja. 11e, wat vonden jullie er overigens van? Man, hebben jullie het gezien? Ja, ik heb het gezien en ik was ook wel heel erg onder de indruk. Ik moet ook wel bekennen dat ik het nummer uit Portugal ook wel mooi vond. Dus ik snapte wel ook de overweging. Ja. Ja, ik vond het wel heel apart. Ja, nou, gelukkig wel. Maar het is met Portugal denk ik veel meer het verhaal wat erachter zit. Ja, precies. Ja, en dat vind ik dan eigenlijk wel weer jammer eigenlijk. Want het is geen verkeerd lied, maar als ik de dames niet bedoel chauvinistisch als we zijn. Ik heb de halve finale dan gezien. Dat was loopzuiver. Er zat geen vals nootje erin. En dan met 3 stemmen. Ja, ik vind het top. En dat deden ze tijdens de finale ook. Terwijl daarna hoorde ik Jan Smit volgens mij zeggen van ja, er zit toch een klein vals nootje. Ik heb het niet gehoord. Nee, ik ook niet. Wat wel leuk was, vond ik, is dat die vakjury Eugene wel heel erg hoog gerate heeft. Daar waren ze 5e of zo, hè? Terwijl het bellende publiek vond het gewoon niet zo spannend, blijkbaar. Maar... Ja, maar ik vond dit heeft niemand anders gedaan dan wij. Met 3 stemmen en dan... want het liedje, we draaien hem zo dadelijk even, maar het liedje begint zonder muziek. Dus meteen kaal, bap, Cry No More. En dat doe je dan met z'n 3 precies gelijk. Nou, ik vind het knap. Ja, agree, totally agree. Ik hoop dat ze nog een keer gaan herhalen in Heerlen, maar daar jawel, daar gaan ze niet bang voor. Daar gaan ze hem zeker spelen. Ik denk dat ze hem wel spelen, ja. Oké, en je noemde net nog een naam en ik wil hem toch even aanstippen. My Fair Lady, man. Ja. Heerlijk, toch? My Fair Lady. Evergreen van de eerste orde. Dikke week op het grote podium in Heerlen. Dat is niet de eerste keer, hè, Bas? Nee, dat is... ooit in 1963 hebben we zelfs het theater ermee geopend in Heerlen. Kijk. En we hebben hem daarna nog een keer gehad met bijvoorbeeld een man als Paul van Vliet. En nu komt hij weer echt in helemaal nieuw opgefriste pakjes, opgefriste tekst, komt hij een hele week naar Heerlen. Wauw, een hele week weer My Fair Lady. Knoop dat alvast in je oren. Gaat maar allemaal checken straks even via de site. Maar ik hoorde Joram net roepen, Procol Harum. Ja, klopt, ja. Wauw. Rider Shade of Pale, Gary Brooker. En dat komt gewoon even naar het theater. Ja, dat is meer jouw tijd ook, hè? Je moet ook weer... Mooi! Ben je weer bleef blijven, joh? Wat hebben we nog zo afgesproken? Hij keek hem ook aan zo van, kan ik het zeggen? Ik ga het gewoon zeggen. Dus doe het gewoon. Wij schamen ons er echt helemaal niks voor om ook de oude leem af en toe, als het nog goed is, natuurlijk gewoon naar onze podia te halen. Er zijn wel eens collega-programmeurs in het land die ons dat verwijten. Wij hebben zoiets van, als het goed is, dan mag het getoond worden. Ja. Als je het maar doet, ook in combinatie met bijvoorbeeld zo'n Eugene, de nieuwe lichting, waarbij je ook de toekomst uit. Ja. Afgelopen week nog, weet jij ook, Roger, de Dire Straits. Ja, dat wou ik net zeggen, Dire Straits Experience. Gehad, met 2 oud-leden van de Dire Straits. Met 2 oud-leden, en dat was een fenomenaal concert. Ja, maar uitverkocht ook, hè? Ja, stijf uitverkocht. Ja, dat is toch fantastisch? Ja. Dit? Ja, dan kun je het oude leen noemen, maar eigenlijk is het gewoon topmuziek, tijdloos. Dan vind ik oude leen eigenlijk niet recht doen aan wat er op het podium gebeurt. Nee, daar heb je wel gelijk in. Nou, we toch met veren bezig zijn, heb ik nog wel even een veer, Bas. Want niet alleen voor jou, maar voor iedereen natuurlijk die met het theater te maken heeft. Ik hoor van artiesten, en die zeggen dat ook openlijk tijdens de voorstelling, maar ik hoor het ook buiten de voorstelling vaak. William Spy heb ik het begin dit jaar horen zeggen toen ik hem mocht interviewen. Fantastische akoestiek hier in Heerlen. En ik hoorde Joep van het Hek daarover. Ik speel heel graag in Heerlen. Nou kun je zeggen, ja, dat zegt hij in Groningen ook. Maar ik heb toch het gevoel dat we een van de beste theaters van Nederland zijn. Ja, weet je, het is natuurlijk zo dat wij in 2007 zijn heropend. En in Kerkrade doen we daar ook ons best weer voor. Maar met name voor Heerlen zijn we ook ongelooflijk lang aan het studeren geweest. Van hoe kunnen we nou die artiest een zodanige zaal geven, podium geven, dat die optimaal tot zijn recht komt. Kijk, als je een artiest zomaar in een zaal zet die niet geschikt is voor toneel, moet je hem daar eigenlijk geen toneel laten spelen. Als die niet geschikt is voor musical, moet je dat niet doen. Wij hebben natuurlijk 4 verschillende zalen en kunnen op 4 verschillende disciplines ook verschillende kwaliteiten bieden. En daar hebben die ingenieurs echt 4, 5 jaar aan zitten rekenen, zitten tellen en zitten meten om dat goed voor elkaar te krijgen. En ja, het is gelukt. Ja, en dat krijg je echt alsmaar terug. Dat is echt hartverwarmend. Het was de bedoeling en het is ook gelukt. En zoveel jaar na de heropening wordt dat nog steeds herhaald. Dus we zijn nog niet ingehaald door andere theaters in het land. Nou, dat is fantastisch, toch? Ja, daar zijn we echt heel erg blij mee. En ik vind ook dat dat moet, want wij zitten natuurlijk in de periferie van het land. En elke artiest komt meestal 2, 3, 4 uur rijden bij ons vandaan. Dus dan wij moet je ook hebben wat te krijgen. compenseren. Dus wij moeten echt extra ons best doen.
om het nog meer naar de zin te maken. Dus als je ze dan een première theater geeft, want dat is wat we nastreven, dan help je ze. Als je dan vervolgens ook nog zo'n vreselijk dankbaar, enthousiast en gretig publiek steeds weer om je heen ziet. En dat is natuurlijk te danken aan wat er met Parkstad aan het gebeuren is de laatste 10, 15 jaar. Ja, dan heb je een optelsom waardoor die artiesten inderdaad heel graag weer bij je komen. En unieke programmering makkelijker te maken is. Hoezeer je dan natuurlijk je best voor moet blijven doen. Ja, je hoort ook inderdaad van heel veel publiek die zegt, dat komt veel moois in het theater, dat komt veel leuks. Men is gewoon heel enthousiast over het theater. En zeker als daar de kerkraad ook weer open is. Ja, dan is het toch fantastisch allemaal. In mijn voorwoord schrijf ik, de stad, daar bent u zelf. Dus op het moment dat de mensen dat zeggen, dan zeggen ze dat eigenlijk over hunzelf. Want ze maken zelf dat die artiest het ook erg naar zijn zin heeft. En die wisselwerking, als die blijft werken, en dat doet hij nou al een jaar of 10... dan hebben we natuurlijk goud in onze handen en veert onze stad weer op. Ja, precies. Mooi om dat in je voorwoord inderdaad op die manier te schrijven, Bas. Even misschien in het kort, want luisteraars, kijkers die nu zoiets hebben van, ja, maar hoe werkt nou precies zoiets? Hoe krijg je nou zoiets in het theater? Nou heb je een aantal programmeurs natuurlijk die daarvoor zorgen. Maar Bas, hoe werkt het? En kun je dat in het kort uitleggen? Je ziet ergens iets en denkt van, dat moeten wij in Heerlen ook hebben. Hoe gaat zoiets? Allereerst hebben we 7 verschillende programmeurs die allemaal in hun eigen discipline erg scherp in de gaten houden. Wat er is aan de gang en waar moet je in meegaan en waar moet je niet in meegaan. En waar kun je ook initiatieven laten landen om er iets moois van te maken. Hoe gaat dat in zijn werk? Dat laat zich niet zo makkelijk vertellen. Maar als ik je nou een voorbeeld geef van wat me zojuist gebeurde. Ja. Ik had zojuist de mensen van Scapino Ballet in huis. Ja. En daar hebben we niet alleen de programmering voor komend seizoen besproken. Want die staat al in het boek wat de mensen kunnen lezen. We hebben even doorgenomen hoe we het seizoen daarna gaan kijken. Maar we hebben ook al over 2020 gebrainstormd. Over een groot project wat we daar mogelijkerwijs met hen gaan doen of niet. Je bent alsmaar met elkaar aan het zoeken en elkaar aan het inspireren om ervoor te zorgen dat het spannend blijft. Ja, want je moet wel, zo simpel is het ook, elke avond als het even kan die zalen vol hebben. Ja, en dat is natuurlijk een verantwoordelijkheid die we als Parkstad Limburg Theaters langzamerhand ook erg voelen en ook graag dragen. Daar gaat het niet om. Veel theaters zijn natuurlijk theaters die kunnen volgen wat de frontiers doen, zoals dat heet. Inmiddels zijn wij dat station gepasseerd en zitten we zelf in die eerste lijn. En moet je echt mee aan de bak. Vandaar dat we ook die Stichting Theateralliantie hebben opgericht. Waar we met die 6 grootste theaters van Nederland bijvoorbeeld echt nieuwe projecten zoals de Fit de Ronde Hoef maken of de Warlords hebben gemaakt. Maar ook met de 7 meest artistiek programmerende theaters in Nederland, zoals Stadsschouwburg, Amsterdam en Rotterdam en Utrecht. Ja. Waarin we dan die Explore-serie weer maken met makers uit het Zuidelijk Halfrond. Ja, het is toch fantastisch dat je gewoon mee kunt doen met de grote jongens. Dat is toch geweldig. Ja, een van die grote jongens bent ook. En zelfs niet zelden ook het voortouw weer moeten nemen. Want wij hebben in tegenstelling tot de Randstad, wij zitten niet vast. Ik vind Pinkpop ook wel een mooi voorbeeld in dat rijtje trouwens. Ja. Dat is eigenlijk is ook een landelijk product waar je als co-producent iets samen gaat maken met in dit geval een groep Maastricht, een Rowanese en een Huub Stapel. Ja. Nou is het natuurlijk wel zo dat die voorstelling wel wordt gemaakt door de gezelschappen, maar wel mede mogelijk wordt gemaakt door ons als theater. En als dat dan ook nog eens een keer zo'n succes wordt, door met name dan heel Limburg, dan is dat natuurlijk hartstikke top. Ja, want je hebt daar zelfs nog, kijk uit als je er nog naartoe wil, heel snel dan, want het gaat heel hard. Je hebt ze zelfs in 3 keer bij kunnen boeken, hè? Daar staan inmiddels 10 voorstellingen, dat is natuurlijk niet niks. En het is heel leuk dat je daar 2,5 jaar geleden met Serve Hermans en Michel Sluismans over in gesprek raakt. Wiel Beijers een autobiografie over Pinkpop op tafel ligt. En daar uiteindelijk toch het vlammetje ontstaat. Wacht eens even, dat is eigenlijk een universeel verhaal. Een verhaal dat gaat over het oudste popfestival van de wereld, meerdaags. Dat is niet zomaar een dorpsverhaal. Dat is een verhaal wat over de muziekgeschiedenis gaat. En daar heeft hij een prachtige rode draad doorheen gebreien, als het ware. Middels die wiel die dementerend is. En waarmee je dus ook de historie van de muziek kan laten passeren. Ja. Heeft een geweldig concept geschreven en een prachtige tekst. Ja. Ja, en wie moet je zo'n rol beter laten spelen dan Huub Stapel? Hè? Dat is natuurlijk, het is dan ook weer de verdienste van CV dat hij daaraan denkt. Niet alleen, maar dat hij hem er ook nog toe overtuigd krijgt om dat te komen doen natuurlijk. Want dat zijn mensen die kunnen alles spelen. Of liever gezegd, die kunnen bij iedereen terecht als ze dat eraan komt. En als ze dan per se toch voor jou kiezen, is dat natuurlijk wonderbaarlijk, ja. Nou ja, dan hebben we er maar een paar uitgeplukt wat er nog allemaal staat te komen de komende tijd. Dus check dat eventjes via de site. Hoe is de fysieke catalogus? Is het een pocket of is het een grote? Het is een pocket. Het is al 4 jaar op een rij een pocket. Ja, daarom. Voorheen hadden we inderdaad wat meer grote tijdschriftenformaat. Maar
We merken aan onze vaste bezoekers en ook onze incidentele bezoekers dat men dit formaat heel prettig vindt. En dat vinden wij zelf eigenlijk ook. Dus we hebben besloten om ook dit jaar weer een pocketversie uit te brengen. Ja, dat is eigenlijk zeer tegen mijn zin. Maar ik ben het er ook weer helemaal met ze eens. Want die mensen die verstaan hun vak en dan ga je er natuurlijk graag in mee. Want eigenlijk is het zo dat onze programmering stevig is uitgebreid. Het feit dat we Kerkrade heropenen is daar natuurlijk mede debet aan. Ja. Dan had je mogelijkerwijs ook een dikker boek willen maken. Maar bij ons zit het niet in de dikte of in de grootte van het boek. Want we hebben ervoor gekozen om in het boek toch hetzelfde aantal pagina's die meerdere voorstellingen te zetten. Omdat we toch weten dat de mensen over het algemeen naar de site gaan. En daar vind je uiteindelijk heel uitgebreide informatie over al die voorstellingen, concerten en projecten die er zijn. En heel stiekempjes, Bas, we zijn allemaal heel digitaal. Maar stiekempjes heeft iedereen die gaat. Elke inwoner bijna van Parkstad heeft er gewoon het hele theater in zijn binnenzak. Ja, toch? Dat is precies waarom het maakt. En pas op, we hebben deze keer iets heel bijzonders gedaan. Ik vind dat de jongens dat uniek verzonnen hebben. Want voor onze vrienden hebben ze een cover van goud gemaakt. Omdat we echt van onze vrienden houden. En dat is wederzijds. Ben je vriend van het theater, dan heb je een gouden cover in je binnenzak. Cover, ja. Ik ga jullie danken voor komst naar de studio. Ik wens jullie een heel mooi theaterseizoen. We gaan zeker nog contact houden. Top dat jullie er waren. Voorlichter Joram Rijntjes en directeur Bas Schoonderwoord. Maak er een mooi seizoen van. Bye bye.